Ik trach de lof weer eens vleg, maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg, we doen een beer op Schiermonnikoog zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Vleene. Beer Boeloe en Sipke binnen boeten en sjuggen naar de loft. Daar gaat maar een heel soort leven en lawaai een vleentug oer haar hollen. Zo, daar gaat er Sipke. Raast Beer Boeloe. Ja, ik jog het. Oh, wat een kabaal, hè? Als het weer stil is, sjuggen ze een peerse vogelvleen. Krek op haar rollen. Hé, Rob Beer Boeloe. wat een apart beest. Die vlucht net op benzine, maar op zijn eigen grote wieken. Hij is zijn eigen motor. Wit Beer Boeloe. Denk er eens diep naar, Sipke. Hokkerbeesten of dingen kunnen nog meer vliegen, liek ons die straaljager. Wat zei je? Rob Sipke. Wat er nog meer zou vliegen kan. Ja, ik get die wel, hè. Hoe net zat te razen. Zei Sipke dan. Eens nadenken. Vogels vanzelf. Vleertuigen ik wel. En Denkt Beer Boeloe nou lood op. Ik Sipke is erbij zitten gaan. En mompel het zeft. ja, vleertuigen, straaljagers, vogels en ja, Rob Beer Boeloe dan optaai. ik weet het. Flinters. Flinters binnen geen vogels en daar vliegen ze echt in de lucht. Nou, door de megen er dan echt maar bij, Beer Boeloe. Vindt Sipke. Die kennen het echt heel goed. Dat is weer. Megen en flinters dus. Zeg maar. Wist u dan nog een peer? Beer Boeloe en Sipke zitten nog wel even diep te denken. Morgen zullen we het er nog eens over hebben. Goed? Nou, eerst maar even koersen. En vooral lekker sliepen.